Burgemeester Buma, vanavond zijn er weer een verzwaarderende maatregelen bekendgemaakt. Wat is uw reactie daarop? Die maatregelen zijn helaas nodig, omdat op dit moment de druk op de ziekenhuizen te groot is. Die moet verminderen om ook andere zorg nog steeds mogelijk te maken. Maar dat betekent dus dat musea dichtgaan, voor zover het al niet was, schouwburgen. Terwijl als je door de stad loopt, volgens mij ligt het probleem bij de detailhandel. Dat is, het is niet zo dat de detailhandel een van de grote verspreiders is op dit moment van het coronavirus. Dat is niet wat ik zeg, maar de virologen bekijken voortdurend waar komen de besmettingen vandaan. Wat blijkt er uit de testen? En die blijken relatief weinig van de detailhandel te komen. Meer op plekken waar men overdekt, lang bij elkaar is. Dus er is heel bewust voor gekozen een aantal sectoren die ook met elkaar de reisbewegingen verminderen nu dicht te doen. Dat is heel zwaar voor die sectoren, maar er is dus landelijk wel bewust een keuze gemaakt. Maar als ik naar Leeuwarden kijk, we hebben ook wel eens op de Nieuwstad gestaan, hè, om die drukte wat tegen te gaan. Daar heeft u ook een campagne voor gevoerd, terwijl het afgelopen week het best druk was. Het was de afgelopen week druk. Dat is nu misschien minder aan het worden, maar dat is er nog zeker. Het is dus niet zo dat op dit moment die drukte op zichzelf een oorzaak is van besmettingen. Dus er wordt gekeken naar waar zitten de besmettingen. Het is natuurlijk wel zo dat het kabinet voor de komende weken heeft gezegd, doe alleen maar boodschappen als het nodig is. Dus laat het funshoppen even de komende 2 weken achterwege. Daarna kan het weer zo zijn zoals het de afgelopen weken was. En dan qua handhaving, we horen uit het land veel excessen met feestjes, noem maar op. Hoe gaat het in Leeuwarden? De grote, meer professionele, als ik het zo mag zeggen, illegale feesten hebben we hier gelukkig zelden of niet gezien. Maar ook hier zijn mensen die denken dat je de regels wel kan overtreden. Dat is niet zo. En dan moet je ook niet wachten op de handhaver tot die het komt tegenhouden. Maar je moet zelf beseffen dat het houden van een illegaal feestje een risico is voor jezelf en voor iedereen in je omgeving. En dan nog een vraag, ook namens mij als ouder van jonge kinderen. Sint Maarten, wel of niet doen? Het beste is om even op de website te kijken van de veiligheidsregio of de landelijke website van de Rijksoverheid.nl. Daar staat in hoe het kan. En dat is natuurlijk beperkt. Maar wanneer de kinderen gaan, goed de 1,5 meter houden. 1 of 2 volwassenen erbij, niet meer. Ook heel goed beseffen dat de deur misschien ook niet open gedaan wordt. Bij voorkeur verpakt snoep verspreiden, aangeven als je zelf kinderen langs krijgt. Dan kan het. Dus dat feest kan, maar wel binnen de regels. En dan nog een feest waarover gesproken wordt, vuurwerk. Het vuurwerk afsteken. Wat vindt u daarvan? Het is wel leuk dat je als vader van jonge kinderen meteen begint over het feest en dan met vuurwerk afsteken begint. Ja, maar ja, ook de papa's willen wel eens vermaak. Nee, dat is duidelijk. Maar ik denk toch dat die papa's er goed aan doen dit jaar om hun geld misschien in wat leuks voor de kinderen te steken. Lekker eten met z'n allen, gourmetten, noem maar op. Thuis iets te doen. Vuurwerk, op dit moment hebben de voorzitters van de 25 veiligheidsregio's het kabinet opgeroepen om een landelijk vuurwerkverbod in te stellen dit jaar. Want vergeet één ding niet, met vuurwerk komen altijd weer de ongelukken. En de ziekenhuizen zitten al vol. Dus die kunnen dat er niet bij hebben. Dus wij hebben gezegd, dit jaar geen vuurwerk, verzin iets anders voor je feest. Maar dat is eigenlijk niet regionaal of lokaal te regelen, want dat zal ook met verkoop te maken hebben, neem ik aan. Dat is het punt. Dus je mag, dat is heel terecht, je mag gemeentelijk een vuurwerkverbod instellen, maar dan verkoopt men het bij de buren alsnog. En ben je eigenlijk niet verder van huis, net zo ver van huis. Dus wat dat betreft roepen wij op vanuit alle veiligheidsregio's aan het kabinet, verbied het nou. En ik realiseer me dat dat eigenlijk ook wel een oproep aan de Kamer is. Want het is uiteindelijk de Tweede Kamer die de afgelopen tijd gezegd heeft van nee, nog niet een verbod, maar alleen zwaar knalvuurwerk verbieden. Maar mocht nou zijn dat de Kamer niet tot actie overgaat, gaat Leeuwarden dan wel dat zelfstandig nog doen? Ik acht dat op dit moment niet echt logisch. Ik wil dat natuurlijk gewoon overleggen met de politie. Maar in het verleden heeft de politie altijd gezegd, ook landelijk, als je per gemeente vuurwerkverboden gaat instellen, is dat lastig in de handhaving. Omdat je bij de buren het altijd kan kopen en het dus heel makkelijk toch door die gemeente heen gaat. Ik wil dat afwachten, maar mijn hoop is erop gevestigd dat we dit jaar het landelijk kunnen verbieden. Zodat dit jaar echt een ander oud en nieuw is. Zonder vuurwerk, zonder dus de ongelukken die horen bij vuurwerk. Met meer thuis, een gezellige oud en nieuw.
Dan tot slot, verwacht u dat met deze extra maatregelen het de goede kant op blijft gaan? Want in Leeuwarden gaat het eigenlijk best goed, Friesland. Verwacht u ook dat dit genoeg is, als we met z'n allen ons daaraan houden natuurlijk? Nou, de verwachting is zeker dat dat zo is. Tegelijkertijd moet ook wel eerlijk zijn. Dit is gewoon een hele zware crisis waar we in zitten. En we hebben in het voorjaar gedacht, met de zomer zijn we het wel uit. In het najaar kwam er weer een hele zware crisis achteraan. Als we die aankunnen en er is nog geen vaccin, is het risico er ook op een derde golf. Dat zit in dit soort virussen die door de wereld zwerven. Tegelijkertijd, als we ons aan de regels houden, zijn we er ook het snelst vanaf.